Ja, Danny, dat vind ik nu eens een goed plan. Zo'n zangwedstrijd. En iedereen mag inschrijven? Iedereen, jong en oud, en het noemt de Noise van Vlaanderen. Is dat buske niet wat oud? En wat voor een sirene is dat? Ja, uw kamionette is eigenlijk een omgebouwd kruimkarke. En ik dacht, ik laat dat muziekje gewoon zitten. Dat komt veel sympathieker over dan zo'n tuta-tuta, hè. De politie is tenslotte uw vriend, zeggen ze. Worden we beschoten? Wat gebeurt er? Oei, de motor van dat grasmachine in die kamionet steken was precies ook geen goed idee. Hier, nog een goed idee. Affiches. Mag ik er een ophangen, Guy? Tuurlijk, Danny. Maar, waar is Pollen eigenlijk? Ja, dat weet ik niet. Hij vroeg om even op het café te letten. Oh, Katty, kijk. De Noise van Vlaanderen. Een zangwedstrijd. Ik doe mee. Met zo'n kattengejank. Het zal wel worden. Ja, Danny. Je kunt niet zeggen dat er geen kat geïnteresseerd is in uw Noise van Vlaanderen. Je hebt er duidelijk een neus voor. Geweldig, zo bubbelen in ons bubbelbad. En met een glaasje bubbels wordt het bubbel... dubbel zo plezant. En zeg je, Suske, die zangwedstrijd zou dan niks voor ons zijn? Ja, waarom niet? We moeten dan wel een gepast liedje vinden. Het is hier altijd hetzelfde liedje. Waarom mag ik niet meezingen met Ulle? Ja, maar quasi. Wij hebben meisjesstemmen. En jij...